Nou, ik kreeg een appje van de havenmeester, van Rinsema. Die zei van ja, om 22 september sluiten we het voorstreek al. Dan kunnen wij er net terug varen. Want er is een explosief voen. Ja, dat vond ik wel een beetje nuver. Het leidt ergens in het wetter, aan de eind van de voorstreek in het centrum. Hoe lang al precies, dat is net duidelijk. Het gaat naar alle gedachten om een Duitse hoorngranaat uit de Tweede Wereldoorlog. De gemeente Ljouwert kreeg begin juni een melding nadat een magneetvisker de granaat opvisken en weer vallen lieten hier. Voor 2 weken zal de graaf aanzet worden om hem op te sporen. Maar ondan bloot er der lissen en maaien bootjevaders gewoon bij de vaststreekdel. Als het nou echt een risico weer, dan zien ze er direct mee aan de slag gaan. Altijd wel wat daar dus waarschijnlijk. Ja, ik schat in dat het zelfs niet meer ontploft. Ik bedoel, als een kogel zo lang op een boom lezen ligt, dan is het kroet al lang wierd. Nou, dan gebeurt helemaal niks meer mee. Wij varen er elke dag langs. En dat ding lijkt misschien wel op de grond, maar wij hebben die zwudden, hè, naast de boord. Wij zitten altijd met die zwudden in de grond. Als er ergens een fiets leidt of wat dan ook, dan komen die zwudden omheen. We weten precies waar de fietsen leidt. Nou, voor hetzelfde varen we zo'n ding in hebben. Het zal wel een keer wat afvallen, maar het is gewoon nieuwer dat het al sinds februari bekend is. En dat ze 22 september mijn hoop bombari. Dat wordt uitzetten, dus skimbaar is het wel gevaarlijk. Of zet je het dan niet uit voor 140 meter? Nevens de gemeente Ljouwert is er op dit stuit geen direct gevaar van de omjouwing. Naar alle gedachten leidt de granaat er al decennia, zei de gemeente. Een specialiseerde bedrijf zal op 22 september de graaf trossiekje. Als zij echt een explosief uit het wetter helje, dan zal de explosieve opruimingsdienst inschakelen worden.